Welcome to Bocas Restaurant. Bocas is the place where you can find the best Argentinian steak, ribs, and seafood in Curacao. Open daily for lunch and dinner with daily lunch and dinner specials. We offer a prime cut of Argentinian steak and fresh Caribbean lobster, cooked on a charcoal master grill, accompanied with an excellent glass of wine and delicious dessert. Don't miss a sunset dinner from our Seaview Terrace with the most beautiful and magical location. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij deze speciale uitzending van Extra Journaal. Een speciale uitzending, want afgelopen vrijdag 19 maart waren er parlementsverkiezingen op Curaçao. En de uitkomst van die verkiezingen hebben ingeslagen als een bom op Curaçao. Betekent namelijk een politieke aardverschuiving voor de politieke verhoudingen. De MFK van Gilmar Pik-Pisas is verreweg de grootste partij geworden. De partij kreeg bijna 28% van de stemmen en heeft daarmee 9 zetels in het parlement gehaald. De par van Eugène Ruggenaat had er 6, maar heeft er nu nog maar 4 over. De man van Steven Martina had er 5 en heeft er nu nog maar 2 over. Nieuwkomer is ook PMP, die zitten nu in het parlement met 4 zetels. En verder zijn de 2 partijen KEM van Miguelangelo Lo Martinez en Trabalpa Curaçao van Reynolds Kalmes beloond met 1 zetel. Dit zijn totaal nieuwe verhoudingen, onder meer om aan te geven dat de voormalige coalitie MAN en PAR, die voorheen 11 zetels hadden, nu nog maar 6 zetels over hebben. En het betekent dat veelbelovende, of in ieder geval ambitieuze nieuwe partijen als onder meer Un Cambio pa Curaçao, Vision, maar ook partijen als Curaçao Dinostur, Movimento Progressivo, de DP, PIN, Pueblo Soberano, Commun, allemaal partijen die niet meer terugkeren in het Curaçaose parlement. En dat is inderdaad een grote verschuiving van wat we 4 jaar lang als het parlement van Curaçao hebben beschouwd. Waar gaat dit nu toe leiden? Pik-Pisas, de leider van de MFK, kan een nieuwe regering gaan vormen en dat zal dat waarschijnlijk kunnen doen met de PMP. Samen hebben ze 13 van de 21 zetels. De PMP lijkt oren te hebben naar een coalitie met de MFK. Een coalitie zonder de MFK is erg lastig, juist omdat de andere partijen relatief klein zijn en er ook 2 partijen zijn met maar 1 zetel. Mochten de partijen daaraan willen werken, dan zou dat een klap in het gezicht van de MFK zijn, maar in de politiek kan alles. Tot nu toe weten we alleen maar dat de MFK 9 zetels heeft en dat in eerste instantie Pik-Pisas aan de beurt is om een regering te vormen. Demissionair minister-president Eugène Ruggenaat heeft hem al gebeld en hem veel succes gewenst. Als de MFK een regering gaat vormen, is een van de belangrijkste punten de verhouding met Nederland en dan vooral het Caribisch Orgaan van Ontwikkeling en Hervorming. De regering Ruggenaat heeft hierover een akkoord gesloten met Nederland, maar de MFK is de verkiezing ingegaan met de leuze: wij zijn het niet eens met de COHO. Ze willen opnieuw onderhandelen. Of dat gaat gebeuren moeten we zien. In ieder geval zal Curaçao vandaag wakker worden met een nieuwe politieke verhouding. Gilmar Pik-Pisas is de beoogd nieuwe minister-president van Curaçao en de MFK is de grootste partij. PMP heeft er 4, PAR behoudt er 4, MAN heeft 2 zetels, KEM heeft 1 zetel en Trabalpa Curaçao ook 1 zetel. Bedankt voor het luisteren, tot binnenkort. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.